Het is de maandag voor de vastelovend. In het gouvernement aan de Maas in Maastricht wachten alle jubilerende vastelovensverenigingen vol spanning op de vastelovenskampioenen van 2020. Ze werden zo meteen één voor één geknoeveld door het provinciebestuur onder leiding van onze gouverneur Theo Bovens. Laten we snel naar binnen gaan, samen met de bemanning van de Blauw Schuur doet Heerlen die de vastelovend deze week overal aankondigt. Hooggehoogrustigheden, prinsen, prinsessen, vorsten, hertogen, oppers, ceremoniemeesters, hofnarren, hapschaars, kretsers, adjudanten, hofdames, moelenmakers, moelianen, presidenten, voorzitters, vicevoorzitters, majorettes, kapiteins en bemanningsleden. Aan u, dames en heren, vastelavondsvrienden, vastelavondsvriendinnen, hete gast in de feestzaal van het Limburgs gouvernement. Es welkom een oprechte Limburgse vastelavond. Salut! Tada, tada, tada. Kijk. Dames en heren, even vooraf. Je ziet allemaal weer voor gratis en voor niks zijn binnengekomen. En om tot voor de 475.000 euro die voor jaarlijks uitgeven aan recepties, representatie en drank genoeg vinden, is er geen geld meer voor een boerenkapel die de toesje kan spelen. En daarom bombardeer ik u nu allemaal tot zittingenorkest voor één avond. En verordeneer ik tot hier de toesjes op commando uit volle boos vocaal eerst produceert. En zich met mijn voet dus zodan, dan roep je uit. Tada, tada, tada. Dan nog een keer. Tada. Schei maar uit. Ik denk dat we daar een veel beter orkest hebben zitten. De jongens van Volle Gaas uit Eker, die komen dadelijk ook nog een keer op. Ik vraag u van de zaterdag of hier de boerenkapel vanavond wil vervangen. Dat komt 2 consumptiebonnen extra, dat moet toch kennen, zou ik willen zeggen. En omdat ik vooraf weet wie niet ik leuk ben, geef ik u het aan als het zoiets is. Dus goed opletten, als ik voes hem ook dan komt. Juist. Ja, wel geren binnen 2 seconden, als dat kan, hè. En anders kom ik weer terug op dit orkest. Maar je krijgt geen 2 consumptiebonnen extra. Vind je het leuk overigens wat ik niet leuk vind, dan kunt je ook zelf een touche inzetten. Maar dan moet er eerst wel een ordentelijke hoofdelijke stemming over plaatsgevonden hebben. En als je dat dan ik op een gegeven moment zo en dan schijt je ook met doet. Afgesproken, goed. Dames en heren, heren, heet ik u allemaal van harte welkom heet. Namens het provinciebestuur die ik als eerste oog in hun eigen huis welkom heet. Welkom aan de leden van het intramurale college, het extra parlementaire college, Carla Brugman, Andy Dritti, Ruud Bellet, Ger Koopmans en Robert Huismans. Kom. Ja, dat komt dadelijk wel enthousiast, dan maak je niet ongerust. Ja, dames en heren, verleden jaar waren ze nog met 5, maar nu zijn ze met 7 gedeputeerden. De 7 deugden, dat is hij. De Magnificent 7. Met mij erbij dus 8. En daar is helaas maar 1 vrouw bij, het Carla uit Venrooy. Carla en de extra boys, het is hij ook. Of Sneeuwwitje met de 7 dwergen. Joho, johe, het college
is oké. Het is extra groot, het is extra leuk. Wat Limburg zoekt. Joho, johe. College is oké. Van links tot rechts, van groen tot blauw. 6 man, 1 vrouw. Zullen we dat even samen doen? Joho, johe. College is oké. Het is extra groot, het is extra leuk. Wat Limburg zoekt. Joho, johe. College is oké. Van links tot rechts, van groen tot blauw. 6 man, 1 vrouw. Ja, dus. Oh nee. En PS, welkom aan een ganse batterij leden in alle staten, ook wel eens provinciaal statenleden genoemd. Feitelijk zien zij overigens mijn baas. En komende maand moet ik bij hun op functioneringsgesprek. Het zien stuk voor stuk fantastische statenleden. Ze werken hel. Ze zien er goed uit. Ze zien intelligent. Ze zien zeer belezen. En ze zien de beste statenleden die het zich in Limburg geeft. Ze zien zo. Chapeau, dames en heren. Volgend jaar krijg je gewoon in een tekst moet de beesten. Maar dat maakt niet uit. Want ik wou nog zeggen, leef luid, dames en goed plezier. En geef die volksvertegenwoordigers een 3-dubbele touche. Kent je dat ook? Dat ze 3 keer achterin geeft. Samen met u, dames en heren, met volle gas. Ja, je hebt het echt verdiend, statenleden. Echt, verspreken ze meer nog. En als je gaat wil drinken, zet je er meer. Hè? En dan heet ik van harte welkom de vertegenwoordigers van de georganiseerde chaos. Oftewel de chaotische organisaties. De besturen van de LVKA, het LVK, het TVK, het KVL, de NUL, de Genkraftcompagnie. Het bestuur van de 6 keer 11 jaar bestaande BCL. Dat is de Bond van Carnavalsverenigingen in Limburg. Met hun eminente president, doctorandus Jos Hessels uit Montfort. Die niet van de beelden op tv is af te slaan als heer van LVK naar buitenkampioenschappen en van zittingen naar prinsentreffers gaat. En of als heer aan zijn zelfbeeld nog werkt door carnavaleske selfies op Instagram te posten, ieders keer met een ander muts neven zich. Ja. De BCL verenigt meer dan 166 verenigingen uit wieken en dorpen in gans Limburg. En in zijn vrije tijd heb ik Jos burgemeester van Ex-Zuster gemaakt, zodat hij ook zich af en toe nog eens gaat kunnen rusten. Ja, die mensen is hartstikke bezig. Ja, doe maar. Dat gebeurt allemaal niks. En dan ook welkom overigens aan het bestuur van de SLV, de samenwerkende Limburgse vastelavondsverenigingen. Met hun eminente prezes, meester meneer Raymond Vlekken. Die op tv beeldvullend present is, steurmvast en internationaal. Hier reed gaat minder, maar zo'n 17 stadsverenigingen onder zich, dus reed gaat meer vrije tijd. En dus heb ik hem als burgemeester naar Landgraaf geschikt. Hoe je alles heet om niet weg te hoeven te gaan door het jaar op vakantie. Je reed Pinkpop, Mondo Verde, Snow World. En er heet een fitnessparcours voor de deur op de Wilhelminaberg. Dat kunnen ze ook wel allemaal zien. Dus alle vastelavondsbestuurders, nu doen ze een keer voor uzelf een touche. Ja, wel. Ja, en dan welkom aan iemand waarvan ik eigenlijk niet meer had gedacht tot hier alweer hij zou zien. Burgemeester Emiel Roemer uit Boxmeer. Woer noemt burgemeester in Heerlen. Dat betekent dat hij alles in Heerlen voor woer aanneemt. Echt woer. Ik had geen rekening mee met gehouden tot hij op een uits te gast zou zien. En in Heerlen hield ook al geen meer rekening met hem. Maar gelukkig is het zo'n gast met altijd een lach op zijn gezicht. Meneer Roemer, beste Emiel, ik zei zojuist dat ik het waargenomen heb dat je het lachgas in Heerlen hebt verboden. Leuk dat je ook dit jaar weer gratis bent binnengekomen. Ik hoop dat je mijn woorden een beetje verstaat. Ze zijn vaak in het Maastrichts. Je weet wel, dat is de taal van die ambtenaren die niet naar Heerlen komen. En dan ook welkom aan 4 heel speciaal gasten. Ze zitten hier. Dat zijn de enige gasten, dames en heren, die betaald hebben om met de polsbandje naar binnen te mogen komen. Dat zit zo. Ik heb voor een zeer goed doel tijdens de galaavond van de Winkbulen ten bate van de kindervastelavond 4 polsbandjes laten veilen. En ik heb toen beloofd dat als het mij als €1000 zou opleveren, dat ik vanavond geen grapjes over Heerlen zou maken. Ja.
En als... Dus dat ik hele niet meer in de zijk zou zitten. Daar komt het dan op neer. Als het niet als 2000 euro zou opbrengen, dan zou ik vanavond misschien Maastricht in de zijk zitten. En als het niet als 3000 euro zou opbrengen, zou ik ook mezelf in de zijk zitten. Geruit het noets, niet als 3300 euro, boeien de lui. En goed, en nu zitten ze heen. Welkom aan Jos, Chalit, Hans en Simone. Ja, hier zit nu hij keurig op de eerste rij, maar ik zit de met. Want kijk, mezelf in de zijk zetten, ach, dat is niet zo lastig. Als ik met mijn goddelijk lichaam voor de spiegel ga staan, dan moet ik al lachen. Boorsharen die uit mijn wit onderhummertje puilen, gestoffeerde bovenlip en een beervaat wat de sixpack wel camoufleert. Ja, de mensen in Limburg neemt me serieus, dus waarom zou ik mezelf serieus noemen? En een grapje over de stad met het meest bescheiden volk van Limburg. Met een look in de Walmoer, een look in de optochten, een look in de stadsbegroeting, een look in de verdediging van NVV. Ach, dat zal ook nog wel lukken. Is het vanavond niet, dan is het wel voor de 11e van de 11e. Maar geen grapjes maken over Heerlen. Oef. Tja. Nu komt het eigenlijk ook wel dit jaar goed uit. Kijk, zoveel gebeurt er natuurlijk ook niet in Heerlen. Laat staan gaat grappigs. Laat staan gaat om te lachen. En dat zou dus eigenlijk zeuken om te zeiken geworden zien. En zonder gaat over Heerlen te hoeven zeggen, zien we ook vandaag allemaal een HAVO ieder toes. Het scheelt minstens 6 pagina's tekst. Ik voel me nu juist Nancy Pelosi. Emiel, ik zei juist, ik ga vanavond alleen maar leuke dingen over Heerlen zeggen. Kijk, het is net de State of the Union. Hè? Ja, nu zien ze het niet. Maar de wordt natuurlijk wel in de onderhummen gezet. Als gas hier op het gouvernement nog nedens die van de Blauw Schuut zou maken toek. Nu is het zo dat ik mag dat niet. Dat hebben we voor ook afgesproken. 3300 euro, dat mag ik niet. Maar daarvoor is het handig tot ik Theo de Tweede metgenomen heb. Kijk. Ik heb Theo ook een beetje in zijn nummer gezet, dus er is weer niks aan de hand. En ja, kijk, en die heet natuurlijk dan even met de wacht even. Zeg het eens. Ja. Kijk, die van mij fluistert mij nog even. Ja. Weet je waarom de ambtenaren van Heerlen wel hadden ingetekend voor het Shared Service Center? Die loeren de hele dag naar Eurosport en hadden daar begrepen tot service opslag betekent. En dus tot Shared Service Center dubbel een opslag in cent betekent. Doe maar eens. En niet te vergeten, dames en heren, niet te vergeten. Hartelijk welkom aan het belangrijkste wat hij vanavond is. De ambassadeurs van de Limburgse Vastelavond, de kapitein en de bemanning van het Narregilde van de Blauw Schuut, die voor de 70ste keer op drift geraakt zien door binnen- en buitenland. En vanavond hij weer voor niks te gast zien. Dat wil zeggen, hier, het kost u niks. Een ganse avond gratis eten en drinken, maar het kost mij toch minstens een keer salaris. Heren, wel... Ja. Af en toe moet hij wel gaan drinken vandaan, anders hij wordt er door. Oh, wacht even. Micht meldt zich nog eens even, ja. Heren, gemeld... Ik zet het even neer. Gezien de uitkomst van de wingboelenveiling zal je wel begrijpen dat ik de rest van de avond niet meer tegen u praat. Dat is niet op de kruising met u, maar ja, het mag gewoon niet. Ik zie in ieder geval wel tot het geld voor de kindervastelavond goed terechtgekomen is. Dat is u. Oh, wacht even. Ja. Die van mij meldt mij ook nog tot heer van mijn secretaresse overigens begrepen heeft tot de Heerlense klok die het je mij verleden jaar zo goed cadeau gedaan heb, tot hij nu gans van elend uit terrein gevallen is, waardoor af en toe mijn secretaresse te laden om mij te sloffen te gezet en de koffie met cognac te brengen. Maar ja, Miel, ik zei zojuist dat jullie in Heerlen zo bij de tijd zijn. Dat is al. Zo, dames en heren, iedereen welkom. Dan kan er van nu eindelijk voor de kijkers toe eens gewoon uitleggen wat hij vanavond staat te gebeuren. Beste kijkers thuis, zittend op de bank, liggend op een boksspring, staande voor de wand tv's bij de Mediamarkt, op de recovery van het AZM, of bij uw schoonmoeder in Holland, bij Lei Meijzen in Malaga. Oh, wacht even, Lei zou hij zien vandaag. Lei, wist hij? Ja, rest daar, kijk. Ja. Maar wie loert daar nu in Malaga naar de televisie? Dat vraag ik ook. Dat wist je natuurlijk niet. Of bij Alexei Koratayev in Dubai zit. Of dat je bij Maurice de la Vega in Mexico zit. Of op een cruiseschip in de Chinese Zee. Verbonden zit via met satelliet
Internethub of L1. U bent verbonden, dames en heren, met de feestzaal van het gouvernement aan de Maas in Maastricht, Limburg, Nederland, Europa, waar u getuige bent van het knoevelement. Knoevelen is in het Engels give a hug, is in het Frans embrasser en is in het Heerlands lieflijk omhelzen, knuffelen wat. Knoevelen is dus laten zien dat men van iemand houdt, iemand waardeert of iemand eert. Knoevelement is de ene dag in het jaar waarop de vertegenwoordigers van Limburg en de Limburgse carnaval zich verzamelen om hun gouverneur, Mier mijn wenigheid, te knoevelen en mij toe te zingen: zoene gooien hebben we naar noets gehad. Het is dat ik zo'n bescheiden genk ben, anders zou ik zeggen, gaat nu een gang. Nu huur ik niks, dat zal wel gaan met de geluidsinstallatie aan de hand zijn. Maar goed, dames en heren, knoevel heeft dus niks te maken met het woord knievel, wat snor betekent. Nee, want anders hadden ze dit vies al lang het knievelement genoemd in plaats van het knoevelement. En naast mijzelf worden dus ook, dames en heren, de andere kampioenen van Limburg geknoeveld. En dus is het knoevelement de kampioenenhuldiging van de Limburgse vastelavond. Zij ontvangen als streen uit Ushan de speciale knoevelement 2020-medaille, geïnspireerd op het kunstwerk van de poster van Jascha Lichtelijn, de kunstenares uit Epe. En die zou hij aanwezig zien. En dan vraag ik even, Jascha, kan ze even opstoten en even winken naar de camera. Hoe is Jascha? Is die hij? Ja, ik zal even stoten, even winken naar de camera. En kijk eens, die lacht. Ik ken ervan, want die zet de ogen op. Jascha, welkom. Je zou zo'n model kunnen zien voor op in de poster, hè? Dat is duidelijk. En deze feestzaal is daarmee, dames en heren, de Medal Plaza van Limburg. En u thuis bent daar dus zomaar getuige van. Live of in de herhaling. Dames en heren, om zeker te zien van succes heb ik zo'n 450 man van wie een fanclub uitgenodigd. En je hebt allemaal een gekleurd polsbandje gekregen. Maak de kiekers toe, nou maar eens een keer goed jaloers. Kijk dus af en toe eens in de camera en steek er een pols omhoog. En dan vraag ik even, hoe zitten de lui met de gele bandjes? Dus die eens even de hand kunnen opsteken. Ja, en in de camera even, hoort u ze. Dat zijn de lui die gekozen hebben vanavond om een heerlijk kleesje bier te drinken. En de lui met een groen bandje, die zien de Orgelandmans even zien. Ah, die zitten hey, geweldig. Dat zien de Limburgers die van ons klimaat houden. Hier wordt een hele avond voorzien van zo'n gezonde groen smoothies. Hè? Geweldig. En dan hebben we gewoon nog lui die gekozen hebben voor een roetbandje. Zien die de oog, dat we eens even zien. Daar is de camera, geweldig. Hier zit dus weer verzekerd van de goede spa vanavond. Dank je wel. En maak ik maar niet zuinig voor mij, want ik heb alle kleuren bij me, dus er is niks aan de hand. Hij steert het oog. Ik zal maar eens beginnen met het groen. Maar... Blah, wat een zwijnerij. Ah, smerig. Roel, wil ze me kapot hebben of zo? Blijf gewoon nog in mijn knievel hangen. Schrikkelijk. En die van mij, ja, die heeft dus een glaas bier met uiteraard het rietje. Dat kun je allemaal goed. En dan kan die vandaag spijen in de gang. Hé jong. Dan breng ik morgen dat spijbrief met en dan kan je er weer een smoothie van maken. Dat is natuurlijk wel. Ja. Dames en heren, de lui overigens hebben weer gevochten voor de polsbandjes. Ja, de best populair of de best het niet, hè? Dat is duidelijk. Maar Elian van Duurling en Cindy Nieland en Peter Schrijen hebben hun poet stief gehouden. Elian zelfs letterlijk, want ze zit nu met een gebroken middenvoetsbeentje, ergens in de voet. Maar klasse, want ze loopt hij wel rond, gewoon. Dat is de echte vastelavondsgeest. En nu draai je een fantastisch applaus voor alle werken vandaag. Peter moet nog het helder lopen, hè, Peter, jong. Maar zolang het nog niet begint te zweten, jong, merken we het niet. Dat is duidelijk. Dat komt ook door de fantastische ondersteuning van ons facilitair bedrijf, de bodes, het evenementenbureau, mijn kabinet, de mise en place uiteraard, de afdeling communicatie. Maak ik een hartelijk applaus voor de ganse ploeg onder leiding van provinciaal ambtenarenprins John Alberts de Eerste. Goed. John is aan het werk en ze huurt het ook. En overigens moet ik dan ook zeggen tot John ambtenarenprins, dus dat wil zeggen prins van de ambtenaren hij in het gouvernement. Maar we hebben vandaag nog meer een hoes. We hebben een prins en een minister en een adjudant een hoes. Dat wil zeggen ambtenaren die weer prins zijn geworden buiten het gouvernement. Bijvoorbeeld Roel de Eerste van de stageleren uit Elslo. Roel is, zeg ik dat goed, stageleren? Wie spreekt dat goed? Stageleren. Oh, zie je wel. Er is pas sinds 10 februari in dienst, dus dat heb ik hem niet kunnen vragen. Dat zien de echten, die willen eerst prins en gewoon dan bij de provincie werken. Ja, dan hebben ze de eerste 4 weken meteen vrij. Dat is natuurlijk helder.
Ricardo van de Wetering, minister van stadsprins Erik I van de Meerlitofielen in Valkenburg aan de Maas. En Ayrton Campos, die is adjudant van de prins van de Ule Oetermund. Hier van harte welkom naar Zuid-Georgens tot het gouvernement. Leuk in zien om te werken, dat is duidelijk. Ja, dames en heren. Ik ga eigenlijk al langzaam afsluiten, want de blok tekst over hele liggen hier op de grond. Dat zien die 6 bladzijden. Ik ga dus ook niks meer zeggen over tot hele ouderes als Maastricht of zo. Dat zou zien om tussen het oudste gebouw van Nederland de termen mee te hebben. Dat is natuurlijk volledig fake neus, dat had je wel begrepen. Want ieder kind weet dat het gebouw de termen is genumpt naar een plantje in Maastricht, waar onder een Romeins badhuis ligt en dat op de termen hit. Dan zou ze dus wee wat ieder, zou ze bijna zeggen. Miel, ik zei zojuist dat je een hele thermobadgoed kunt kopen voor een warme carnaval. Dat is en ik ga dus ook niks meer zeggen over de pogingen van Maastricht om de theaters in de Parkstad over te nemen. Koopmans wil wel meer cultuureducatie, maar dat moet toch ook op een andere manier kunnen. Hè? Vindt ze niet? Miel, nog even onder ons. Je bent nu voor de 2e keer hier. Want ondanks alle pogingen is het ons nog niet gelukt om een opvolger voor je te vinden. En je hier dus weg te krijgen. Dat lukt dus niet. En je straalt ook als Brabantse jongen, straal je eigenlijk al uit, als je ook een beetje over de boekjes te zien, dat je het hier in Limburg goed naar je zin hebt. Ik snap dat wel, dames en heren. Ik snap dat wel. Er is ook best wel wat niveauverschil tussen Brabant en Limburg. Je kunt me dat begrijpen. Kijk, lui, denk ze aan Limburgia, dat kent je wel, dat woord, die dame, dat denk ze aan een schoenvrouw met stijl gekleed. Dat associeert dat met cachet, met goede omgangsvormen en sierlijke omvangsvormen. Dat denkt bij Limburgia aan kwaliteit, kortweg aan een chique dame. En Brabantia associeert ze toch ieder met een streekplank of met een blikken broedrommel, hè, of niet? Dus ik snap wel tot Emiel hij niet weg wilt. Maar mijn collega CDK van der Donk tegen dat stoppen. Dus misschien kan Stiegmiel dat pusje daar overnemen en get van de Limburgse kwaliteiten een soort van missionaris overbrengen naar Brabant. Want veel gunnen dat, die Brabanders, nee hoor? Ja, want dat is mijn stijl nu eenmaal als gouverneur. Ik gunnens iemand schat. Hij een klusje, daar eens een keer een werkje. Hier vastelavondsvriend ziet van de prinsen, je ziet van, zeg maar zo beetje de monarchie, of beter, je ziet van de aristocratie. En de statenleden, die zien vertegenwoordigers van het volk, soms gaat populistisch, maar ja, ze zien van de democratie. En ik ben niet van de macht, ik ben van de invloed. Ik schik Jos naar Ech, ik schik Remor naar Landgraaf, ik schik Miel straks naar Brabant, dan zelf nog even Belgisch-Limburg erbij. En ik beïnvloed de wetenschap door professor te worden aan de Narre Universiteit. Dus mijn model kan ze beter omschrijven als de theocratie. Dat bestuursmodel kan ook een vrouwelijk model worden. Niet voor niks heb ik al 13 vrouwelijke burgemeesters benoemd. En ik voorspel u tot in 2030 over 10 jaar ook een vrouwelijke gouvernante aantreedt. De knievel blijft uiteraard wel het teken van de macht en het gezag van deze functie. En dus zien er al vrouwelijke statenleden gespot die het haar laten groeien. Als het niet lukt op de bovenlip, dan in ieder geval wel op de tand. Maar voor tot theocratie wordt, of afgekort theater wordt, kregen we eerst nog Koningsdagen in Maastricht. De stad heeft het Songfestival naar Rotterdam zien vertrekken. Ze heeft de Passion naar Remund zien vertrekken. En misschien de 11e naar Heerlen zien vertrekken. De boeien van de Maastrichtse schatkist is namelijk in zich. Alleen als er vuillui van buiten de stad 27 april Willem en Maxima komen toejuichen, kloppen de cijfers en wordt het voor Limburg een schoenendag. Thema is Leef Maastricht. In het jaar boet de Maastrichtse André Hazes, Johnny Blanco, is ontvallen, een prachtthema. Want van zijn hand is jummers het prachtlied Mi leef Maastricht. Mi leef Maastricht, boeste orkums, boeste gijs, wie zo Maastricht. Stad van oranje, vuil franje en ook wel een schat kale schiet. Toch wil de koning Maastricht nooit mee kwijt. Limburgse mensen, pak ik bijeen, pak ik de bus of de trein naar Maastricht. La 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 la.
Help die armlui in Maastricht, in Maastricht. La la la, la la la, la la la, la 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 la. Help die armlui in Maastricht. Ja. Want die Schengen, dames en heren in Maastricht, die zien niet zo koningsgezind. En Annemarie Pen, de burgemeester, ze is bang dat de koninklijke familie niet uit volle boers door de lui langs de kant wordt toegezongen. Ze heeft mij dus ook gevraagd of ik niet 3 passen achter de koning kan gaan lopen, want dan zingt het volk misschien spontaan oranje bovens, oranje boven. Ja, dames en heren, hier van de shoot, gaat het nog een pittetje, zo zonder aandacht van iedereen? Ja, gaat dat? Zal hier dan eens met de ganse zaal roepen, bemanning ahoy, bemanning ahoy. Dat deed me toevallig denken tot het maar goed is dat het Eurovisie Songfestival niet naar Maastricht is gegaan. In Ahoy namelijk hebben ze nu al meer gemekkerd dan we iets binnen de 18 meter hadden kunnen hebben. We zeggen dus 16 mei in Limburg massaal voor de televisie hoi ha tegen Ahoy. Ha. Maar wat wel in Limburg komt, dames en heren, is de passion. Daarvoor hebben ze de stad opgezocht, of uitgezocht hoe men het beste de slachtofferrol kan spelen. Namelijk Remund. Daar leiden ze namelijk het ganse jaar door. Het ene deel van de gemeenteraad leidt onder het andere deel. En het andere deel leidt weer onder het ene deel. En de binnenstad leidt onder het outletcenter. En het outletcenter leidt onder het coronavirus en de slechte wegen. En de slechte wegen leiden weer onder het vuile verkeer. En het vuile verkeer leidt weer onder het eenrichtingsverkeer. Wat weer leidt onder de politiek die 2 richtingen uit wil. Ene grote Leidensweg dus, dames en heren. En die is door de EO, de KRO en de NCRV ontdekt. Die Leidensweg. En die wordt met een verlichtkruis gelopen. Nee, ik bedoel niet met zo'n broek met een verlichtkruis. Nee, zo'n baggyboek of harenbroek. Nee, daarvoor moesten boeten de Leidensweg in het outletcenter zien. Maar zo'n melkglazen kruis met erin LED, of de LED-verlichting daarin. En ze hebben de topcast al bekendgemaakt. Nee, helaas, geen Oetremund erbij. Laat stoon uithelen, want we wou geen poppenkast, maar een toppenkast. Terecht dus, dames en heren, Remund. De plaats waar de raadsvergaderingen met de meeste passie plaatsvinden. En ieder raadslid van Remund mag Witte Donderdag meedoen. En anders geven ze zich gewoon op voor de passiespeulen in Tegelen. Want Remund en Tegelen delen niet alleen de passie, maar ook de wetenschap tot ze beter zien als Venlo. Ja, dat is die 2, ja, volgens die 2. Ja, nee, ik bedoel echt. Het is allemaal klopt. Oh, de van mij vreugd dus of er genoeg grapjes over Maastricht zijn gemaakt. Wat dunkt zich? Weet je, beroemde Maastrichtse stadsvastelandsvereniging De Tempel, die is hier aanwezig. Als een van de weinigen in Limburg geen veren op de muts draagt. Maastrichtenaren steken die liever onderin in de vod. Dat is een beetje Dames en heren, ik ga weer met afronden, want het wordt tijd. Het wordt tijd om de kampioenen te gaan huldigen. Ze zien als trein aan de beurt. Ze hebben het meeste eraan gedaan om u een plezierige avond te bezorgen en een plezierige vastelavond te bezorgen. Ten slotte ga ik zo dus de bühne vrijmaken, want ik moet de komende 10 dagen nog gewoon werken. In tegenstelling tot alle burgemeesters die over een paar dagen de sleutel van de gemeente afgeven aan de prins en dan zelf lekker op vakantie kunnen gaan, dat ken ik ook niet. Ook ik dit ganse jaar kroonplup onder de gewichtige taken ook Ik heb weer verplicht 24 keer asperges, 19 keer wild, 14 keer caviar, 6 keer kreef en 20 keer oesters te moeten eten. Och, Germ. Ik deed zich van receptie naar ontvangst, van ontbijtvergadering via lunchmeetings naar diner passants moet spoeien. Och, Germ. Die wakker moet blijven als statenvergadering is. Och, Germ. Die och, Germ 24 op 24 uur, 7 op 7, 52 op 52 uur belast is met het buintje tegen, ik moet wel toegeven, een redelijk smarte geld. Maar toch, ik kan de macht niet overdragen aan gene, tenzij aan Theo II, mijn eigense sidekick. Hij is er die van mij. En daarom zal ik zaterdagnacht aanstaande om 11 minuten na 12 de macht overdragen aan die van mij, om 3 dagen met die van mij op stap te gaan. En wedden tot geen mens het verschil zal merken. Nee, je hoeft niet voor mij te klappen, dat doet je wel voor die Limburgers die ook 24 op 24, 7 op 7 en 52 op 52 weken voor ons paraat stonden. En zeker met die 3 dagen van het vastelavondstridium
Zij namelijk die in dienst zien bij de politie, de GGD en de brandweer. Chapeau en nog een applaus voor u allemaal voor die. En dus, dames en heren, welkom in het feestzaal. Want gans verlegen door uw waardering aan mijn adres, gereurd door het gejuich van mijn vrouw en van de rest, roep ik u, volk van Limburg, bij deze op, met of zonder steek of prinsenmuts op uw kop, om samen dat hemelsfeest, die vastelavond te vieren en om de juiste essentie daarvan te leren. Tot samen vieren sleet op iedereen die in Limburg is, of ze nu uit Molenhoek, Mesch, Madrid of Mumbai is. Want de kleuren rood, geel en groen op uw gezicht laten verschillen verdwijnen tussen u en mij. Laten we uw weerdes en tradities versterken, zodat iedereen te gast aan ons kind merken dat dit een bijzonder stukje is van Nederland, hoe plezier geeft met chariteit hand in hand. Niemand in Limburg zou aan de kant moeten blijven staan, want dan heeft iedereen op Asselgoonzag weer kracht om door te gaan. Goed is dus door, dat verordeneert de van mij, de charmeur, en ook ik van ganse harte, uw bovenste beste gouverneur. Vastenavond samen. Theo de Eerste en Theo de Tweede. Je mag even blijven staan, want het is toch woord en wederwoord. Het woord is aan de spreekstalmeester, de moelenmaker van de Blauw Zuid, Huub Lene. Lief vastelavondsvriend, ik moet je echt vertellen wat de gouverneur juist verteld had. Dat klopt ging om de Juva. Nee, dat klopt echt niet. Ik had hem namelijk afgelopen dinsdag, hand van hem gehoord. Toen had hij mogen plaatsnemen op de Lierstoel, de Pierre Knoops Lierstoel. En toen is ook de eerste keer eerlijk geweest. En bescheiden, want dat past ook bij hem. Hij zei, ik heb een paar problemen. Ik zei, ja, het eerste, ja, ik ben in Maastricht neer. Ik zei, dat is niet zo erg, dat is een pillenvuur. En hij zei het gewoon ook op een gegeven moment. Hij zei, met mij hoef je geen medelijden te hebben. Ik ben het mooi, want ik werk niet. Ik zit hier aan Palermo aan de Maas. Tenminste, dat zag hij met zijn eigen woord. En hij had ook Hubert gezongen van alles. En het schönste is, hij had ook een liedje gezongen. Het Vicky Leandros had dat ooit geschreven. Theo weer vaar naar Glotsch. En daar hebben ze een eigen liedje van gemaakt. Theo, schiet nu eens op. Theo, 4 stund hoorstop. Du loopt met enge slakkengang, verzint te laat, du bist bedankt. Theo, schiet nu eens op. En dat had hij gezongen. Het is ongelooflijk. Dus je hoeft geen medelijden meer te hebben. Je zegt, het is iets gedaan, niks hoeft te doen. Ja, verander al vaker gehoord. En niet alleen de laatste keren, maar het is wel pingende pri, hè? Om erachter te komen dat hij toch ouder is van Maastricht. En ja, en wellicht, maar dat mag ik zeggen van onze waarnemend burgemeester nog, de Emiel Roemer. Want het zou niet mijn eigen woord zien. Ik zou het ook niet durven te zeggen, hij in dit gouvernement. Maar hij zei het gewoon, hij zei, wellicht dat Heerlen dan nu maar de hoofdstad moet worden van Limburg. Want Ad Corjovalm klinkt toch veel beter wie Maastricht. Ja. En dit is zo. En ik moet ook zeggen, ik moet de complimenten maken. En de complimenten maak ik toch. Een jaar of 17, 18 geleden is dat hij begonnen op de maandag. En dat was een vuurganger, toen was je nog geen gouverneur, toen was nog gezellig. Hey. En, maar toen kwam hij naar binnen met het geld van Blauw Zuid. Er Martin Eurlings wordt toen deputé met het Odile Wolfs. Ja. En ik moet zeggen, toen hadden ze het ook prachtig verseerd. Hey. Tenminste, dat merkte toen de moelenmaker op, de Max Smeets. Want er hongen 4 ballonnen in het ganse ding. Hey. En zo prachtig wordt het verseerd. En ik moet toch zeggen, ik wil ook de complimenten maken. Kijk nu eens om me heen. Het is prachtig verseerd, hey. Het is in een bomvolle zaal. En Gidderingen wilt hier naar binnen komen. En dat heb hier toch maar in ere gehouden. En dan heb dat uitgebouwd op wat het nu is. Proficiat daarmee. Dankjewel daarvoor.
Ik zou nog een heleboel willen vertellen, maar de regie had tegen me gezegd, trouwens, dat is ook de eerste keer dat je niet de regie in je eigen huis hebt, hè, dus dat valt even dit. Kapitein, kom eens even naar vuren. Want, zoiets je weet, had voor ieder jaar een cadeautje bij ons. Een cadeautje van het gilde van de Blauwe Schuut. Ja, het duurt even, maar dan... Zo, goed. Wat is het? Laat eens even zien. Kapitein, hol eens even naar vuren. Een lach en een troon. En eigenlijk omvat dat het gewoon het ganse leven. Want het besteedt op een lach en een troon. En bijzonder te vertellen is, gouverneur, het is gemaakt geworden door de SGL, de Stichting Gehandicaptenzorg Limburg. En dat zijn mensen die allemaal juist bij ons gezond geboren zijn, maar door een ongelukkig gehandicap geraakt zijn. En die hand dat gemaakt. En zelfs bij die lui staat er lach nog altijd bovenaan. Alsjeblieft, voor u, het Henk van onze kapitein. Dank je wel. Ja, ik ben nu even het kijken. Maar wanneer dan toch de laatste keer hij is. Meneer Roemer, kom het even erbij, want... had ik een cadeautje. Kijk, en als zwaar nu met burgemeester mag dat ook niks zoeken wat het kost. Dat kan niks verrekken, dat is toch maar tijdelijk. Dus daar gooit er alles tegenaan. En had ik een cadeautje. Want... ja, dan geef ik hem zelf het woord voor uiteraard. Ja, ik had het er zelf al over. Maar ik heb al gehoord dat je er iets te weinig vanaf weet. Dus 2 vrijkaarten voor het Thermenmuseum in Heerlen. Ze komen uit een dorp, wat we allerlei natuurlijk kennen, wat we allerlei kennen van, ik denk, de nummer 958 uit de L1111 tractorvaren. Maar het dorp heeft nog veel meer shows in zich, namelijk de winnaar van het LKZH. Geef ze een applaus, ze komen zelf op met eigen muziek. Volle gaas uit Ekkelder. Johnny, wat mag een Joekskapel uit Ekkelder mee als kampioen weer? Ja, dat is niet normaal. Het was echt onverwachts en eigenlijk weet we nog altijd niet helemaal wat op ons afkomt. Het is echt heel chic. Ja. Vanavond heb je ook een hoofdrol, hè? Vanavond heb ik echt een hoofdrol, ja. Het is echt, was echt heel bijzonder. Ja. Maar je speelt toch alles? Je kent alles? Ja, alles wil ik niet zeggen, maar we doen wel veel en dat is wel echt heel leuk, ja. Er zit muzikaliteit in het dorp? Heel veel muzikaliteit in het dorp, ja, absoluut. En het LKZH in Ekkelder, in wanneer? 21 november is het LKZH en ja, er wordt nog heel veel werk, maar het wordt wel heel chic om in het dorp te doen, ja.
uit Ekelder. Waarmee nou weer bewezen is dat ze als zaten helemaal niet om het LKZH te winnen. Het niet alleen voor de muziek moest hebben. Mede dankzij de danseressen denk ik dat je hier gewonnen hebt dit jaar. En je mag ook dit jaar in Ekelder, denk ik, het nieuwe LKZH organiseren. Heb je er een datum al, hè? 21 november, voor wie het wilt weten, 21 november het volgende LKZH in Ekelder. Je pakt je eigen apmars, buitenmars, maar niet, verlaat het niet gewoon, zonder de oorkanten en de medaille. De genie, denk ik, doe Christen nog Franse jaar. Veel drummissen en laden was in deze kapel. Eén van die drummissen, Krit van Ruud Ballet, gedeputeerde, de medaille omgehangen en de oorkonde uitgereikt, onder wiel dat ze zichzelf bekleden. Binnen de buitenmars, apmars, volle gas uit Ekelder. Er zijn lui die denken, al het talent is opgebroken in velden met Ger Koopmans. Nee, dat is niet zo, hè. Er is nog een groter talent dat wacht. Hij staat voor de derde keer hier in de buurt als winnaar van de jeugdbuitenkampioenschappen, uitgeschreven door de LVKA. Uw gewaardeerde aandacht voor Sam uit Velde. Ja, mensen, het is echt waar. Ik zit nou in de brugklas. Ik ben een brugklassertje, een brugpieper. Of nog erger, een brugsmurf. En dat is balen niet normaal. Uitgerekend ik nou net in de brugklas zit, gaan die leraren op de basisschool staken. Wat heb ik daar nou aan? En waarom staken die leraren eigenlijk? Zo moeilijk kan dat werk toch niet zien? Ze leggen ons stof uit die een kind van 10 jaar begreep, keiveel vakantie en het meeste, dat vroegen ze aan ons. Ja, de basisschoolleraren hebben het zwaar. Maar de leraren op de middelbare school, die hebben het nog veel zwaarder. Stel ook eens voor dat ze de ganse dag les moest geven aan 200 verschillende pubers. En dan ook nog eens 200 verschillende pubers die niet op de wifi mogen. Dit is paniek. En het is eigenlijk ook goed mishandeling. Zowel voor de leraar als voor ons. Sowieso is het leven van een brugsmurf verschrikkelijk. De best weer de kleinste van school. Die was niet meer voor vol aangezien. Die moest keiver fietsen. Er is superveel huiswerk. En mijn rugzak is groter en zwaarder dan ikzelf. Nee, mijn leven is echt voorbij. Geen merkt het misschien wel. Ik heb een heel zwaar leven. Moeilijk, moeilijk en nog eens moeilijk. Ik ben namelijk niet alleen een brugsmurf, maar ik ben ook nog eens een puber. En pubers, die zeuren nou eenmaal geer. Let op, kinderen in de zaal. Wie van oog is je wel eens vervelend?
Zussen wel, helemaal niemand. Jij vindt ons vervelend. En ik begrijp dat het frustrerend is. Wees je nog zo lekker jong. En alle papa en mama's hebben hun beste tijd wel gehad. Laatst stond mijn moeder voor de spiegel. Ze vond het niet aan te zien. Ik zei, mam, dit is het nog makkelijk. Wieso? Vroeg mijn moeder. Dit ziet zichzelf alleen als ze in de spiegel kijkt. Ik moet de ganse dag naar de kijken. Maar goed, laten we het positief aansluiten met de liefspreuk van mijn vader. Het leven is als een neus. We moesten uithalen wat erin zit. Ja, het is iedere keer weer zo leuk om met te winnen. En weer naar het knoevelement te gaan in Maastricht. Ik kan me voorstellen, maar vandaag best wel een beetje vervelend, nee? Dat is puber. Ja, ik ben niet vervelend, had je wel gezien. De elders vinden ons vervelend. Ah, dat is gewoon omgedraaid. Ja, dat is. Vastelovend is natuurlijk kei leuk, alleen school gaat voor. En gekke maandag. Ja, dat is ook zeker een van de leukste dagen van het jaar voor mij. Het dorp Reuver, ik moet zeggen van Opperreuver, die hebben een traditie in goede muzikanten, goede tekstschrijvers, goede liedjeschrijvers, maar ook aan geweldige jeugd die heel veel van die KVL-finales heeft opgeluisterd met geweldige liedjes. En dit jaar met Pieke Linzen een geweldige winnaar heeft van het Kenjer Vastelovens Liedjesfestival. Opmars, buitenmars, volle gaas en applaus voor Van Opperreuver, Pieke Linzen. Pieke, wat maakt zich allemaal mee de laatste weken? Veel optreden. Ik heb KVL gewonnen. Ja. Met die Ballonnen, ja. gaan overal mee naartoe. Ja. En wat is er eigenlijk knap dan? Niet oplossen. Ja. Oké, dat is wel handig toch? Ja. En wie vult het om zo als kampioen door Limburg te trekken? Heel leuk. Ja. Ik sta met blozen aan de eerste
Pieke Linzen van Opperheuvel kreeg van Andy de Rit, onze gedeputeerde, en de oorkonde en de medaille opgehangen. De Huffer weer uit het noorden van Limburg, een buitenkampioen voor u. En dit keer van het jeugdbuitenkampioenschap voor de middelbare scholieren uit Maasbree, Kumper. Voor, ik denk, in mijn beleving de eerste keer hier, als ik me niet vergis, Thijs Wijnen uit Maasbree. Buitenmars, opmars voor Thijs Wijnen. Ja, ik werk in de supermarkt, alleen het loopt niet wie het moet lopen eigenlijk. Ja. En daar kunt ze mee spegelen en daar kunt ze de zaak een beetje mee voor de gek houden. Ja. En daar was ze buitenkampioen mee. Ook dat nog. Wie is dat? Ja, heel leuk. Vooral als ze voor de tweede keer meedoet. Stuk! Stof. Dan ga je tegen de schoot van toezetten van de stuk stof. En dat kan maar als stageloper op snuffelstage natuurlijk niet gebruiken. Het meeste verkochte artikel bij de Daldi, dat was de chips. Die was mij niet aan te slijpen. Daar kwam iedere dag een vrijgezel en die kocht zich wel 77 zak chips. Ik zeg, eet zich alleen maar chips? Dat is toch niet gezond, man? Ga geen groenten? Oh, zag je. Ik eet af en toe nog wel groenten natuurlijk. Dan pak ik paprika chips. Bij de klachtenkassa maakt ze ook van alles mee. Komt er op een gegeven moment zo'n vrouw en die klaagde over de soep die wij verkochten. Ik heb hier gisteren kiepensoep gekocht. Maar er zit geen kiepen. Ik zeg, dan moet je als koningin de soep maar eens proberen. Kump mijn billetjes jeuken. Weet je wel, die nieuwe vriendin van Ben Kratzer. Met een klacht aan de kassa. Ik heb gisteren voor Ben warm vlees op blikloor gemaakt. Maar die heeft er nog de ganse avond neven de man in de haard liggen kwispelen en liggen blaffen. Wie kent dat of wat heb ik verkeerd gedaan? Ik zeg, je hebt niks verkeerd gedaan, Mien. Maar ik denk dat ik een blik hongsvoor in het verkeerde schaap heb gezet. Toen mijn chef het huurde zitten, kom ik maar eens mee naar het kantoor. Maar ja, wat waar ik woord. Op het kantoor schoot er ook nog eens uitzien slof. De slof kwam precies tegen mijn kleine tien aan en toen werd tegen een vaas. De umkeeperde. Ik zeg, stuk, wat een stof. Weet wat ze er kapot liet vallen, zitten. Dat is een heel duur stuk. Dat is een vaas uit 1610. Ik zeg, oh gelukkig. Ik minder dat het een nieuw was. Tumke zag mijn chef, die houtsbereidsdatum is hij voorbij. En toen kon ik het schudden bij de Daldi. Ik kon vertrekken. Maar ik zeg nog tegen mijn chef, ik ben Stig en Aldi van de Daldi en een gestomme Kaldi, die hij bij de Daldi per Saldi's gekald heeft, dan had ze flatse Daldi. Heb ik nog 2 dagen vrij gehad, toen zag mijn stagebegeleider, Tumke, die kunt terecht bij een autogarage. Die mogen ze op schommelstage. Bij garage WSDMGOL BV. Dat betekende, wij schommelen er maar gaat op los. Bijvoorbeeld. Maar één ding heb ik geleerd op een stage, of je nu werkt in een winkel of in een garage. Het gaat me om één ding en dat is plezier, wat man het werken heet. En niet een becente wie me zit. Ga ik nog maar 3 dagen goed in dag, maar doe dat wel netjes en blijf eraf. Tumke zit, alaaf. Tumke uit Maasbree.
Aan Robert Housmans, onze gedeputeerde, de eer om deze geweldenaar uit Musbree de medaille om te hangen en de oorkanten uit te reiken. Ja, dan mogen we toespieren. Thijs Wijnen uit Musbree. Na het KVL en na de jeugdbuitenkampioenen komen we toe aan het tiener vastelovensconcours. Dat bestaat nog niet zo lang als het LVK, maar het vult een heel belangrijk lok op tussen het KVL en het LVK. En ook daar hebben we enorm veel talenten. Wij die uitzending hebben gezien, en ik kan zich absoluut aanrooien, dat de jeugd toch op een andere manier die liedjes gaat invullen en met een enorme, strakke choreografie gaat op de bühne brengen, waarvan iedereen zegt dat is een geweldige ambiance. En die wordt hier gebracht door de winnaar van de TVK, Isabel Jennis. Buitenmars, opmars voor Isabel. Dat is wat ik wil. 1, 2, 3. Vissen op het Dusplein, handjes heen en weer. Springen op de beats en Polonaise neugjes her. Biersen door de schoezes, ik ken niet langer meer. Vasteloven vieren en doen ons samen lekker weer. Chansen in de lotto, springen arm in arm. Notenboxen knallen en ik weer al richtig warm. Dansen in de zoeko, nee, mir steht mir stil. De vonken die slaan over, vasteloven en dan chill. Vasteloven en chill. Vasteloven en chill. Vasteloven en chill. Dat is wat ik wil. Vasteloven en chill. Vasteloven en chill. Vasteloven en chill. Dat is wat ik wil. En springen! Kieten door de schoten, samen lekker spas. De meer tot met z'n allen in het ritme van de bas. Daten iedere ochtend, Netflix zet ik af. Vasteloven is geen brunch, samen chill ik op balaaf. Vasteloven en chill. Vasteloven en chill. Vasteloven en chill. Dat is wat ik wil. Vasteloven en chill. Vasteloven en chill. Vasteloven en chill. Dat is wat ik wil. En we gaan springen! Vasteloven en chill. Vasteloven en chill. Vasteloven en chill. Dat is wat ik wil. Vasteloven en chill.
Is er wel. Ja, echt super vet. Ja, na 11 jaar hier mogen staan is wel echt een droom dat uitkomt. Dat is echt super. Je bent bij het KVL begonnen, toch? Ja, toen was ik 5 geloof ik, met mijn zus samen. En elk jaar meedoen en meedoen. En ik heb een hele mooie plek ook op het TVK mogen gehaald. En dit jaar gewoon gewonnen, dus dat is wel echt super vet, ja. En is de zus niet jaloers? Nou, mijn zus zit momenteel in Rome, dus eigenlijk ben ik ook wel een beetje jaloers op haar dat zij daar zit. Maar ze is ook super trots en dat is wel heel erg leuk om te zien, ja. Maar ik doe ook nog klassiek zingen, dat is dus het andere. En ik heb dus van allerlei nog optredens. Ik doe mee, momenteel in een operaproductie Brundibar speel ik, een solist. En ik heb nog een Passion, niet die op tv, maar een andere waar ik aan meedoe. Dus het is een lekker druk programma. En wanneer slaap je? Niet, gewoon door. Een buitenmars opmars. Hij komt uit Heide, Bivendrooi. Hier is voor ons Theo Nellen. Ja, dit is natuurlijk dit is schitterend. Dit is het podium waar je eigenlijk het hele jaar voor doet. Zeker als je een kampioen ziet en je mag hier optreden, ja, dat is prachtig. Ja. En de reacties daarboven in Noord-Limburg, in de kop van Noord-Limburg? Ja, ook, gisteren hebben we een receptie gehad en dat was ook aardig mooi. Ja, het smaakt zelfs naar meer, maar ja, dat is wel wat afwachten. We hopen hoe dat daar de volgende buurt gaat. Ja. Om de twijfel dan? Nee, als ik daar in de volgende buurt, of dat ik daar ook met weer zo hoog kan scoren. Want het is niet even zomaar iets wat je klaar hebt gespeeld. Ik bedoel, een bijs van Limburg. Dat is toch aardig wat. Ik zeg maar dat ik in het kleermakersvak terecht zou komen, dat was al in een vrij vroeg stadium al bekend. Zeg, want onze familie is van oorsprong uit Gulpen. Tada! Wat is het? Mijn opa zei op zijn 95ste, ik brei er een eind aan. Toen zei mijn oma, ja hallo, maar dan haak ik ook af. Bij ons thuis was het al in de klerenzooi. Mijn vader dan dronk. En dan kwam daar weer zigzaggend huis. Mijn moeder had een druitje los. En van die twee samen ben ik de klos. Maar veel van jullie hebben mij natuurlijk al herkend. Ik ben Frits Rits. De vrouw op school noemde mij vroeger ook wel Ritsige Frits. Dat is zelfs een periode hitsige Frits geweest. Maar dat kwam ook weer door mijn persoonlijke lijfspreuk. Want willen fatsoenlijk kunnen naaien, zuurmen of stikken, dan zou het toch goed met een naald moeten kunnen prikken. Maar wat is dan nou mooier een mensen van nee, mooi en prachtige klier te zien? Ik zeg maar, als ik zo de zaal in kijk, zit niet veel spraakmakend bij mensen. De enigste die een beetje aan het niveau kan tippen van Frits, zegt dat is Theo. Theo Bovens. Zeg maar ja, dat zijn nog klieren die ik zelf heb gemaakt. Dat zei je wel al 36 jaar geleden. Tada! Maar daar heb ik toen al speciale garen in verwerkt. Want ik heb altijd geer met garen gewerkt. En vooral met halve garen. Maar door die opdracht van Theo ben ik toch een beetje in de high society terechtgekomen. En ik heb veel prinsen en prinsessen in mijn klantenbestand. Zeg, want Alex en Maxima heb ik al een paar keer voor mogen naaien. Zijn nog eens mooie klussen. Zeg, met Alex binnen zo'n klaar, een beetje recht toe, recht aan. Dat is een vierkante blok. Wel moeten we al bij Alex altijd vragen van, is het een echte of is het een dubbelganger? Want dan heeft hij ook een, hè. Meestal de eerste keer om aan te geven wat hij precies wil, komt Alex. Daarna komen ze steeds in een dubbelganger. Belex. Vroeger kocht ik mijn stof nogal in China bij, hoe heet die kleine opdonder? Katoen. Katoen stond bekend om zijn kwaliteitsstof. Tegenwoordig haal ik het voort in het mekka van de vrije tijdskleding.
op de markt in Helmond. Net zo goed en voor de helft van de prijs. Zeg, deze dagen heeft er nog 68 meter stof gehaald. Zeg tegen Den Helmonder, snij me dat mooi op stukken van een meter bij een meter. Zeg, hij is met de laatste meters bezig. Schets uit met zijn Stanley-mes. Snijdt zich als de halve hand eraf. Oh god, oh god, oh god. Dus ik met Den Helmonder. En die hand naar het ziekenhuis. Ik zeg, zie maar gelijk doorgelopen naar de tweede hulp, want de eerste hulp was veel te druk. Daar hebben ze er uiteindelijk na 4 uur opereren, hebben ze er een donorhand aan kunnen zetten. U Limburg, tada! Want een Brabantse donorhand was even niet voorhanden. Een paar dagen daarna kwam ik de chirurg nog tegen. Ik zeg, hoe is het nog gegaan met een Helmonder, met die Limburgse hand? Ja, zit hij niet zo goed, zit hij. Een Helmonder is dood, zit hij. Uiteindelijk heeft toch de hand het hele lichaam afgestoten. Mensen met zo'n dag, dan hebben we allemaal een steek los. En zit bij de meesten het garen niet meer op de klos. Kleurrijke klieren, die maken de carnaval te blits. En daar ben ik, Ritse Frits. Alaaf. De buitenkampioen 2019-2020, Theo Nelle. Uitheden. Ik mag 2 vragen stellen. De eerste is heel kort. Dit is een bijzondere techniek die je hebt toegepast. Heel kort. Wat is het? Wat heb je voor een techniek gebruikt? Ja, spuitverf, dus graffiti en olieverf. Omdat mijn spuitbussen niet werkten in het gebouw, omdat het veel te koud was. Het is in ieder geval een nieuwe techniek en het is ook vernieuwend. En ik vind het ook wel een compliment aan de Jean Craft Company dat ze oog heeft voor dit soort van vernieuwingen in de carnavalsposter. Hij mocht er zien. Ik heb nog 1 bijzondere vraag, want ik begreep dat hij hangt, de originele hangt hier achter in de gang, is ten opzichte van alle andere originele vrij groot. Maar je hebt nog een opdracht in het verschiet die nog gigaer is. Ja? Kun je heel kort zeggen wat het gaat worden? Ja, volgende maand ga ik een muurschildering maken op in de Rolstraat in Gulpen. Op de wand van de Gulpener Bierbrouwerij. En dan komt een heel groot Limburgs landschap. Ja. Kijk. Dan hebben we er ergens over. Jascha Lichtelijn, nee, blijf nog even staan. Want ik zou onze cultuurgedeputeerde Gert Koopmans nog even naar voren willen halen. Om ook voor jou nog een keer jouw eigen beeltenis in de medaille om te hangen. Jascha Lichtelijn, voor de 4e keer mogen we weer verwelkomen als winnaars van het LVK. Onze vriend tot de laatste run, buitenmars opmars voor Spik en Span. Ja, dankjewel. Ik zeg goedenavond Limburg! Niet gaan zitten, Emiel, niet gaan zitten. Geen dit. Nee, vrienden en vriendinnen. Snappig in de arm. Schonkel met. Op vriend. Tot de allerlaatste run eroverheen. Rechts, links, rechts, links. Limburg, we gaan schonkelen! Zeg maar met. Er zijn 100.000 dingen. Wat was de loven die me raak. Maar over 1 ding wil ik zeggen. Wat is een avond echt bijzonder het gemaakt. Want stel je voor, een kleine fake. En die vaak is daar, dat is mijn vriend. En deze avond is gebleken aan de teken. Vriend,
tot de allerbeste rug. Weer gewoon schoentelen! Dus heb ik glaas op de avond, vanavond en vannacht. Want deze vastelavond hebben ons voor ergens van vriendschap gebracht. Rechts, links, Dan zijn we 100.000 zinnen. we verblieven kampioenen van de nacht. Dus breng nu een ruim voor mijn vriend en mijn vriendinnen om te beginnen. Want op de resten we toch wel gewacht. Die hand kan er nog niet. Dus heb ik glaas op de avond, vanavond en vannacht. Want deze vette vastelavond en ons voor ergens van vriendschap gebracht. En alles wat ik wou zeggen, heb ik met 5 woord gezegd. We zijn vriend tot de allerbeste rug. Dus op het gras op de avond, vanavond en vannacht. Ik ga er 100.000 keer en nog meer, telkens weer op zo'n avond, wie vanavond gewacht. En uit een 736.000 jaar, eerlijk waar, wordt nog gebeurd in nummer gebracht. Die hand kan er nog in, die hand kan er nog in. Altijd en ja, zingen, zingen. dus op het gras op de avond, vanavond en vannacht. Want deze vastelavond hebben ons voor ergens van vriendschap gebracht. Laat die lazen maar lullen, laat de vazen maar vullen. We zijn vriend tot de allerbeste rug. Dus op het gras op de avond, vanavond en vannacht. En laat mij nog even deze avond beleven met mijn vriend tot de allerbeste rug. Dus op het gras op de avond, vanavond en vannacht. We gaan zingen, ja la la. Zingen, zingen, ja la la. Limburg, dankjewel! Even een rustige maandagavond hier in Maastricht. Hè? Ja, Even niks. Ja, heerlijk. Ja. Even bijkomen. Even rustig, nou, het weekend. We zijn gisteren bij de buitenkampioen geweest in Heide. Ja. En nu lekker op het bankje even genieten van iedereen. Heerlijk. En toch in de 4e keer, ik heb het idee, het is volgens mij nog intenser als de vorige keer. Ja, wie moet ik dat zeggen? Ik bedoel, Ja, ik zeg dat ze eerder keer schoner waren. Ja. Dit is de schoonste van ze allemaal en dat is zo raar. Er is steeds meer met ervan natuurlijk ook. Ja. Dat is de eerste keer zo, wat gebeurt dus allemaal? En dan, goed, op een gegeven moment is het, het zit er nu in. Dus. Dames en heren, ik weet niet wie het u vergeet, maar dit zien van die avonden moest de groetsbis om in Limburg te wonen, te werken, te leven en vastelavond te vieren. Ziet je ook groets op Limburg? Ja, dank je. Want ik heb al eens gezegd, niet iedereen, Slovenië is heel erg goed, maar het kost niet iedereen geboren laten worden in dat stukje aan de Maas wat veel Limburg noemen. Maar als je niet in Limburg woont, dan zit je er toch zelf schuld. En dat geeft aan dat we met vastelavond 3 dagen tegemoet gaan. Hoeven we eens onderin pakken, hoeven we eens onderin verstaan, hoeven we samen een vastelavondsfeest gaan vieren. Wat er weer versterken van zeggen op als er de goonzak zo'n goede hebben van een noets gehad. En dat zingen we volgend jaar weer en dat zongen we verleden jaar ook. Maar dat is dat zalige gevoel waarom we ons altijd zalige vastelavond winst. Hij stond de kampioenen die ervoor hebben gezorgd. Tot we al een fantastisch voorseizoen hebben. Maar het is nog juist 8, 7 dagen en dan barst het los. In ieder dorp, in ieder plaats, in ieder week. En hier zitten verenigingen die ervoor zorgen dat die tradities in haar eigen omgeving, bij haar eigen lui, dat die overeind blijven. En zij helpen
als artiesten u daarbij. En daarneven zien nog zoveel andere artiesten die niet kampioen zijn, maar bijna kampioen zijn geweest. Maar die ook helpen om dat feest een gestalte te geven. Een applaus voor de kampioenen van Limburg, die Heestel. En we gaan ons nu dadelijk afsluiten met het Limburgs volkslied. En ik weet niet of dat er orkest in zit, of dat we dat gewoon a cappella doen, of vocaal. Samen, ja, dat is a cappella is samen. Kunt je dat spelen of niet? Ja, het orkest kan het spelen. Dames en heren, we hebben een boerenkapel. Dat is geen boerenkapel. Nee, het is de kampioen van de Zaterharmonie. Dat is zelfs nog veel meer als een boerenkapel. Dames en heren, hartelijk dank dat je ons geholpen hebt met de douches. We 2 seconden, 3 seconden af en toe te laat. Maar allee, dat komen we voor jou wel goed overholen. Als je begint met het Limburgs volkslied, dan vraag ik u, dames en heren, met de dank tot je er geweest bent vandaag. Ook de dank tot je op de televisie hebt met willen bij dit knoevelement, het huldigen van de kampioenen van Limburg. We gaan afsluiten met het Limburgs volkslied. Recht op iedereen, heren, hand op het hart. Ja, 2 coupletten, oké. Laat maar komen. Amuseer u, groeit door en tot volgend jaar weer bij het Knoevelement. Dankjewel. Even alle kampioenen bijeen. Ja.